Goedemiddag. Hey, Frido. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag. Jullie zijn bij Eten in de Molen in Leeuwarden. En ik werk hier. Elke dag, elke zaterdag, woensdag en zaterdag ben ik hier. Maar stiest u altijd in de keuken? Ja, elke woensdag, behalve zaterdag. Dan sta ik in de bediening. Ja. Wat moet je daarvoor doen dan? Mensen helpen. Gasten helpen. Gasten helpen, ja. Oh, ja. Wat vies toch leuker dan? In de keuken of voor? Allebei wat en zo. Allebei wat. Je zei vorige week nog altijd bij mij, toch? Of niet? Altijd bij jou, hè? Zo. Zo. Nou ja, even wat mengen door elkaar. Even lekker wat mengen. 2, hè? Ja. Af en toe moet je een klein beetje denken van, ja. Soms moet je ook een beetje nadenken, wat ga ik nou doen? Oh. Een burger. Runneburger op een bol. Ik moet even het mais erbij pakken. Ja, dit zijn wel lekkere tostietjes. Heerlijk. Met tosti's. Hoe is dat samen met Frido te werken? Ja, een hele goede jongen. Ja? Ja. Als Frido weer een bestelling klaar heeft, dan drukken ze op het belletje en dan brengen we de bestellingen rond. En zo gaat dat. Luisteren ze wel goed naar die? Ja, ja. Ja? Ja. Kist wat met je man? Ja, ja. Prima. Ze ben wel aardig. Ja, ja. En ken ze ik nog wat? Dat is opleiding. Maar ik zit nooit in de keuken, dus dat weet ik eigenlijk niet. Nee, maar dan brengt ze het wel naar tafel. Ja, dat is weer. Dus ik ben altijd wel weer tevreden. Oh. En dan een broodje zalm wit. Ja, maar ik ga hem al even tegen. Dit is de boter. Heet Frido. We wennen stoof. Harlingen. Daar woon ik. En wat was nog meer? Ik doe de Maritieme Academie in Harlingen. In de keuken ben ik als hulpkok daar. Ben ik elke dinsdag daar. En ik werk ook op het station in Harlingen. Daar ben ik vrijdag altijd. En donderdag ben ik in Franeker. Jeetje, dat is maar drok. Hey. Nou, ik vlieg naar heen en weer, hè. Ja. En zondag ben ik wel eens bij mijn ouders. Dit is de ketchup. Hoppakee. Kijk eens even. Gaan wij even op pauze? Ja, zullen we dat doen? Ja.